Ja, we hebben vandaag meegedaan aan de Lithuanian National Army Day. Dat is eigenlijk de nationale feestdag van Litouwen om hun krijgsmacht te eren. En aangezien wij op dit moment met de EFP Battlegroup deel uitmaken van de Litouwse krijgsmacht, wordt ook elk jaar worden wij uitgenodigd met de NAVO om deel te nemen aan deze parade. Natuurlijk mooi om zoiets mee te maken. Het is een land die echt heel erg militair gericht is, om het zo maar te zeggen. Dus ze hebben een standaard best hoog staan in het militaire aspect, parades en al dat soort activiteiten. En om mee te lopen als NATO-land is dat wel een keer leuk om mee te krijgen. Te zien hoe het ook kan in een land qua militaire gesteldheid. Je merkt ook tijdens de hele parade aan de omgeving, de burgers die erbij staan, de speeches die worden gegeven, dat Litouwen toch wel heel erg dankbaar is aan de NAVO voor zijn aanwezigheid. We zijn hier natuurlijk naast het trainen om te zorgen dat onze NAVO-bondgenoot hier beschermd wordt. Je voelt hier niet continu de dreiging, omdat iedereen gefocust is op zijn werk, maar die is hier wel degelijk aanwezig. Misschien voor de mensen die hier naartoe gaan voelt het niet altijd zo, omdat er op het moment, het is geen oorlogssituatie, dus er lijkt niet zo heel veel aan de hand. Maar de dankbaarheid vanuit de bevolking, van de mensen die je spreekt, is wel duidelijk te merken. En wat dat betreft is het dan wel weer mooi om deel uit te maken aan zo'n parade. Dat je toch een beetje dat stukje erkenning krijgt, niet alleen van de hoge pieven, zoals we ze dan maar noemen, maar ook van de mensen die langs de kant staan met NAVO-vlaggetjes en zwaaien en foto's willen maken en dergelijke. Dus wat dat betreft is het ja, toch wel leuk om te doen. Sveiki kariai! Sveikinu su švente! Pojūta! We zijn al heel erg gewend om met Duitsers samen te werken. En hier hebben we de mogelijkheid gekregen om met meerdere landen samen te werken. Close met de Noren, daar hebben we heel veel mee gedaan. Daar zie je ook dat de verschillen tussen Nederland en Noorwegen niet zo groot zijn. En de samenwerking zeer prettig is. En met Tsjechen, in dit geval luchtverdediging, wat ook een unieke samenwerking is. En daarnaast hebben we ook met andere battlegroups kunnen samenwerken. We hebben Noren, Tsjechen, Belgen, Duitsers, Nederlanders en die hebben allemaal hun eigen manier van werken. Ja, je loopt tegenaan echt wel een stukje spraak en net wat andere manieren van aanpak. Echter, we hebben wel gemerkt dat het zeker wel goed gaat. Dus met een kort bevel en een stukje afspraken maken dat we eigenlijk een heel eind komen. En dat alles gewoon veilig en goed gebeurt. Dat de doelen gehaald worden die we moeten halen. Wat voor mij zelf een hoogtepunt was bij een oefening waar ik Italianen en Poolse eenheden onder bevel heb gekregen. En daarmee in een heel kort tijdsbestek moest gaan trainen. En dat het uiteindelijk een succes geworden is. En dat is toch echt wel het mooie van dit werk. Dat je dus gewoon met heel veel nationaliteiten, die allemaal hun eigen specialiteiten en culturen hebben, kan samenwerken. En dat je ziet dat iedereen eigenlijk gemotiveerd is om er een succes van te maken. We zijn vandaag bezig met het gereedmaken voor de redeployment. Dat houdt in dat we eigenlijk onze voertuigen en onze UP's gereed maken om terug te vervoeren richting, in ons geval, Duitsland. Er komt een stukje onderhoud bekijken. Voertuigen dienen zo goed mogelijk schoongemaakt te worden, zodat ze zo meteen door de ontsmettingsstraat kunnen.
Daar worden ze ontsmet voor de MKZ en dat soort gebeuren, zodat we geen ziektes vanuit hier meenemen richting Duitsland. Er komt dusdanig wat bij kijken op dit moment, omdat we hebben te maken met tanks en er zitten heel wat hoekjes en gaatjes in wat onderhouden moet worden. En gezien de weersomstandigheden en de spullen die je mee naar binnen neemt, is dat niet altijd even makkelijk in dit geval. Als ik terugblik op deze missie kan ik zeggen dat ik trots ben op de mannen en vrouwen die ik onder me heb gehad. Het mooiste moment aan de inzet is dat we gewoon hier hebben kunnen trainen als geïntegreerd team met tanks en infanterie en genie en vuurondersteuning. Dat eigenlijk alles bij elkaar komt. Voor mijzelf en ook voor Nederland is dit een unieke kans. We hebben het al lang niet meer gedaan. Eigenlijk sinds Bosnië zijn we niet meer met tanks op inzet geweest. En nu hebben we gewoon in een missiegebied kunnen laten zien dat we het kunnen. En het hoogtepunt daarin is geweest dat we hebben gewonnen met de schietwedstrijd Iron Spear. En waar we gewoon als Nederland hebben laten zien dat we op het hoogste niveau mee kunnen doen. Als ik een eindoordeel over de missie moest geven, dan heb ik eigenlijk gewoon een hele goede tijd gehad. We hebben zoveel gedaan, zoveel geleerd. Als ik zo terugdenk, dan weet ik niet eens meer wat ik elke week gedaan heb. Zo druk was het eigenlijk. Dus wat dat betreft kan je alleen maar terugkijken op een goede tijd. Het verblijf in Litouwen is me eigenlijk alles meegevallen. De tijd is hier heel snel gegaan. Het verlof wat we eigenlijk in de eerste 2 maanden hadden, dat lijkt alsnog een week of 2 geleden en we gaan nu alweer bijna naar huis. Dus nee, het is me goed bevallen hier. De mooiste momenten van de uitzending waren denk ik toch wel de late avonduurtjes bij Arnhem. Dat we na de knakmomenten met z'n allen lekker om het vuur zaten, lekker aan het lachen, genieten van het vuur. En dan uiteindelijk de schietdagen erna nog doorgepakt. Dat waren denk ik wel de mooiste momenten van de uitzending. Ja, het zit erop. Toch wel even lang geduurd, maar ja, het einde is eigenlijk nabij. Ik heb er wel een positieve terugblik op. En ja, we hebben toch wel best wel stiekem veel dingen gedaan. Zoals het schieten met de tank natuurlijk, een paar keer gedaan. Nou, echt wel even lekker doorgeramd met die bommen. Daarbuiten ook gewoon met de KKW, klein kaliberwapen. Kijk naar Duitse wapens, MG3, MP7, P8. Ook nog mats kunnen schieten met de .50. Dat is ook wel mooi meegenomen. Het mooiste moment van de uitzending, ik denk dat het toch wel de schietweken zijn geweest. Als schutter is het voor mij wel het meest interessante als ik ook daadwerkelijk kan schieten en ja, het complete resultaat van de hele schietprocedure kan zien. Zeker als het dan een treffer is, dat blijft het mooiste wat er is. Dus ik hou het bij de schietweken. De dingen die we hier hebben kunnen doen, het oefenen, de wat grotere oefeningen, het gecombineerd optreden, zeker met de Noorden en het schieten, dat zijn wel de hoogtepuntjes geweest voor deze oefening. Heel goed uit. Yes! Het maakt het dusdanig uniek dat je dat niet altijd kan doen en dan hier wel de mogelijkheid gesteld wordt om gecombineerd op te treden en gecombineerd te schieten. En zeker dan in combinatie met ons, met de Leopards en de Leopards van de Noorden. Dat had ik zelf nog niet gedaan in al die jaren, dus dat vond ik wel een leuke bijkomstigheid. Eindelijk lekker naar huis, naar vrienden, vriendin en familie. En ik ga echt even lekker genieten van mijn vrije tijd, want dat heb ik toch wel hier gemist. Je zit natuurlijk met z'n 5 op zo'n kamertje. En ja, op een gegeven moment word je ook een beetje zat van die lui. Dus even geen collega's zeg maar om je heen. Ik heb een goede tijd gehad hier. Echter, ik ben blij dat ik eindelijk weer naar huis mag na 6 maanden. En de periode lang genoeg is geweest. Genoeg heb ik kunnen oefenen. En, rap naar huis, ontspannen, lekker genieten van het gezin. Daar kijk ik naar uit.